De bombardementen die waren eigenlijk niet van de lucht. Dat was ieder ogenblik. En dat was natuurlijk die Duitse troepen die terugtrokken. Die werden onder vuur genomen. En het is zelfs zo dat de haven van Terneuzen op een gegeven moment verstopt was met schepen die al gezonken waren door de bombardementen. Dus het werd voor de Duitsers steeds moeilijker om terug te trekken. Op 25 oktober 1944 waren de geallieerden bezig met de invasie van Zuid-Beveland. Vanuit Terneuzen vertrokken amfibische voertuigen op weg naar Baarland. Die afritten voor de amfibietanks die hadden ze dus al eerder gemaakt, dat had ik al eerder gezien. Maar wanneer of ze weg zouden gaan, daar had je helemaal geen idee van. Dus ja, dan ga je kijken en dan zie je wat beweging. En nou ja, op een gegeven moment dan begonnen ze. En dan was dus die eerste tank met die doedelzakspelers. Ja, dan vraag je je af, heeft dat nut, hè? De eerste amfibische tank zaten er alleen maar 2 doedelzakspelers. En voor dat regiment was dat kennelijk, nou ja, doping. Dit is dus film met een heleboel blabla. Maar toch komt er ook weer naar voren dat dus die doeldezakspeler voorop gaat als ze op pad gaan. Nou, dan komt dat dus terug wat ik dus hier gezien had. Dan zeg ik nou, zo gaat het. Wat is dit voor muziek? Dit is dus meer concertmuziek. Je kunt het op de hoes ook zien. Maar dat doet u aan oktober 44, denk ik? Ja, allemaal.